flinke afstanden hardlopen. Dat is wat Boas Krachtwijk graag doet. Toen de oorlog in Oekraïne uitbrak, wilde hij daar iets mee doen. Ik vond het zo erg wat er in Oekraïne gebeurde. En je zag zoveel onschuldige slachtoffers daarvan. Dus ik vond het belangrijk dat we daar iets voor gingen doen. En daarom bedacht hij het plan om er naartoe te rennen en zo geld op te halen. En tegelijkertijd vond ik het ook belangrijk dat ik kon laten zien aan mensen in Nederland hoe dichtbij Oekraïne zich eigenlijk bevindt. Omdat je dat soms een beetje vergeet. Het is zo dichtbij dat je er letterlijk heen kan rennen. Boas begon zijn tocht in Amsterdam. Vanuit daar rende hij via de steden Berlijn en Warschau naar de Oekraïnse hoofdstad Kiev. Een tocht van zo'n 2500 kilometer. Dat betekende dat hij elke dag tussen de 5 en 10 uur moest rennen. Soms door regen en soms in enorme hitte. Ik vond het echt loodzwaar om eerlijk te zijn. Elke dag was het een gevecht. Fysiek en mentaal was het gewoon heel erg afzien. En het leek wel alsof het nooit ophield, want het bleef maar doorgaan. De laatste twee weken van zijn tocht rende hij door Oekraïne. En dat was best spannend. We kwamen de grens over en je merkt gelijk dat je in een land bent in oorlog. Dus we hebben veel in schuilkelders overnacht. We hebben vaak gehad dat wij gebombardeerd werden. We zijn door meerdere dorpen gegaan die helemaal kapotgeschoten waren. Maar ze kregen onderweg ook veel leuke reacties. Want in Oekraïne ging het nieuws heel snel rond. Dus veel mensen wisten wie wij waren. Dus ook overal waar wij voorbij kwamen, waren mensen aan het zwaaien of stonden met vlaggen, mensen die aan het toeteren waren. De laatste kilometers door Kiev renden er zelfs honderden mensen mee met Boas naar het eindpunt. Ik was en heel trots, ik was ook wel best wel een beetje emotioneel, omdat het zo zwaar was geweest, de hele tocht. In totaal heeft Boas meer dan 60.000 euro opgehaald. Met dat geld heeft hij 2 ambulances gekocht die hard nodig zijn in Oekraïne.